Jop. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. De tomaten in de tuin ben net helemaal riep. Ze ben al wat grien. Maar ze zien er wel heel lekker uit. Zodat ik zou wezen. Ja. Tomke mansje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoensje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomaten. Cornelia is in de tuin aan het werk. Romke en Tomke helpen haar erbij. Cornelia knipt de bledjes af. Tomke vaagt ze op en Romke doet ze in de kroode. Denk erom, Tomke. Net met de biesemtje in de tomatenplant aankomen hier. Waar stiert die tomatenplant dan, Cornelia? Nou, daar, in die plantenbak. Daar komen schielijk al je tomaten aan. Goh, wat je maar eens zien. Er zitten al iets groene tomaatjes aan. Oh, lekker tomaatjes. Maar ik kreeg van haar, Cornelia. Nee, dat kan het, Tomke. Die binnen net lekker. Ze binnen nog fjesten te lieds. Pas als ze reed binnen, kunnen ze opbieden. Spietig. Ik ga zo'n zin aan tomaten. Zo, ik ben klaar met knippen. Nou, zie ik de kroden met bledjes in de container liggen. Kun je mij even helpen? Ik ben wurg. Ik wil net meer. Ik zal daar wel helpen, Cornelia. Cornelia en Romke zetten mij de kroden voort. Tomke gaat in het gas lezen. Hij moet heel tijd naar die tomaatjes zien. Hij had er zo'n zin aan. Zo'n de echt net lekker wezen. Misschien zei het Cornelia maar wat. Zal ik stiekem eentje proeven? Tomke gaat doorheen. Eerst even zien wat Cornelia is. Die mag het net weten vanzelfs. Tomke sloept om het huis in. Hij koekeloert om het hoekje. Cornelia is druk aan het oprijden. Die komt dadelijk net weer om. Tomke draaft erom naar de tomatenplant. Hij kiert op het tjen steen. Ze kennen de krek bij. Wat een lekkere tomaatjes. Misschien mijn grien nog wel volle lekkerder als reden. Even proeven. Ik vind ze wel lekker. Tomke eet het tomaatje heel dol op. Heerlijk. Ik krijg nog een peer. Cornelia zit het dan net. Eerst even zien. Komt ze er dan net aan? Tomke sloept weer naar de hoeken van het huis. Cornelia is nog druk aan het werk. Tomke draaft weer om. Hij loekt een peer tomaatjes van de plant en dat zien de moelen. Heerlijk. Cornelia weet er niet van. Groene tomaatjes zijn wel lekker. Hé, Tomke, wat toch stou nou? Tomke schrikt zo. Dat mooi net van Cornelia. Hij draait hem om, maar vergeet dat hij de tomatenplant beet had. Die brekt en valt op een groen. Lokkig is het Cornelia net. Oh, bestoven dronken. Man, wat leest om me schrikken. Net om Cornelia verklappen dat ik stiekem een peer tomaatjes haal naar hier. Oké. Oh, Cornelia komt eraan. Wat moet ik nou met deze stikkende plant doen? Gooi ze maar in de plantenbak. De shit zit net. Tomke smiet de tomatenplant gauw in de bak en gaat in het gas zitten. Tomke gaat bij hem lezen. Zo, de bledjes zitten in de container. Nou, zal ik de tomatenplant nog wat wetter, Jan. Maar als Cornelia de plant wetter houdt, shot ze mal. Hoe kan dat nou? Er lezen al je bledjes op het groen. En er missen tomaatjes van de plant. Och, heen, er mist de stik af. De plant is steken. Er wie een heerlijk rutte vogel en die had de tomaatjes opeten. Maar ik ga hem voortjagen.
Oh, wat flink van daar, Romke. Nou, dan hast toch wel een koekje verzinnen. En Tomke krijgt ik hier. Cornelia giet in huis om een koekje op te heljen. Romke shot is net Tomke. Knap van mijn dochter, Tomke. Hé, wat wist u in hier een wiet om me hollen? Ik viel me net zo lekker. Daar is Cornelia al, met de koekjes. Maar als ze het koekje om Tomke jouwt, zei hij... Ik wil geen koekje. Oh. Wat zullen we nou beleven? Hoe stook je een koekje? Maar hoe bist toch eens gek op koekjes? Oh. Ik heb een zere buik. En ik viel me misselijk. Oh, Tomke. Hoe kan dat nou zomaar in je? Bist toch ziek? Ja, ik geloof het wel. Oh, en ze krijgt weer nog neer te redden. Ik begreep er niet van. Oh, wat viel die Tomke hem akelig. Oh. Hij is zo misselijk, zo verschrikkelijk misselijk. Oh. Zijn buik doet raar en zijn kiel en dan moet hij spuien. Er komt al je grien gwot uit zijn moelen. Jekkers nog een dag. Krienen spij. Cornelia. We moeten dadelijk een dokter bellen. Tomke is heel ziek. Cornelia beschot het griene gwot eventjes en zei dan... Nee. Ik geloof net dat wij de dokter horen te bellen. Ik denk dat ik wel weet wat Tomke me kjert. Ik denk dat hij de tomatenziekte had. De tomatenziekte? Is dat slim, Cornelia? Want ik nou naar het ziekenhuis. De tomatenziekte krijgt als je griene tomaatjes ziet. Tomaten die nog net riep binnen. Hast toch stiekem dat die tomaten zitten, Tomke? Ik hier zo'n zin om een tomaatje. Ik vond ze wel lekker, maar ze die zo raar in mijn buik. Domme Tomke. Ik zei toch al dat ze eerst riep wezen matten. Nou, Skiel krijgt toch van mij een rede tomaat, maar dan mag er nou afblijven. Ik zal er een net doorheen dwang. Dan kunnen de vogels direct net meer bij komen. Nee. En Tomke echt het. Huh? Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Razen. Razen, net zo razen. Ik verstaan schreeuwen. Ik verstaan die za ik wil. Razen, wat is er nou aan? Praat dan maar gewoon. Ja. Omdat Piers in Haitje het 40 uur wordt, zal er tracteren. Maar als het je voor zagiert zou er in de holle had... Oh! Auw! Oh! Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. 40 ijskoos. Pier en Marieke binnen nog op vakantie op het Ameloon.
Ze binnen moas al betiet wekker, want het is joet een heel speciale dag. Je meid is joetje, hè? Ja, hij wordt op een kop al 40 jaar. Zullen we zien of ze al wekker binnen? Oké. Ze kroepen tot de Lietse tinten uit en stenen nou voor de grote bungalow-tinten dat Heid en Mem en Lietse Lies sliepen. De tinte is nog dicht en het is er volslijn stil. Ze sliepen nog. Hé, Pier. Zullen we de tent versieren? Van je meid. Hoe was dat man? Waarom is niet bij ons? Wel, mijn bloemen is er. Ik heb wel bloemen plukken en een slingers van meidje. Ja, goed idee. Ze versieren de tinten met bloemen uit de bloembak bij de ingang van de campingwaai. Als Pier zien Heid in jaloere letter de tent iepenritst, weet er net wat er shot. Hé? De hele voorkant hing het vol met blommenslingers. Wat zullen we nou beleven? Mem, kom hier eens. Moest hier eens zien. Waar zou de dien haar vannacht? Nou, is dit een pracht. Oh, dit is voor die Jerry verzels. Nou, onwaar hebben wij dit te danken. Die bloemen komen me wel bekend voor ons. Oh, wat heb ik die al keer schoen? Hey Pier en Marieke, word eens wekker. Oh, je had een kleine loon, zag ik. Of weet hij hem hier meer van misschien? Lokwenske, maar hij zien je. Hiep hiep hoera! Hoera! Hiep hiep hoera! Hoera! Gefeliciteerd! Oh, dank u wel, jongens. Kom hier eens. Je krijgt een tuut en een ijsko. Yes! Ja, ik ga je nou zo gauw net wat lekkers om te trakteren. Maar ik beloof het, Jim. Wat mij feliciteert, krijgt een tuut en een ijsko. Ik word op les maar 1 keer 40. Dan zullen we het vieren, ek. Een tut en een ijsko. Gaan we naar het strand, Joet? Ja, het wordt een warme dag. Wij kennen de hele dag wel naar het strand. Hoi, hoi! Yes! Als ze een skofke letter om een stroom lezen, zaait Pier zien Heid in een... Pier, kom hier eens. Zo, daar bij het paviljoen kist ijs krijgen. Maar Jim even een hele dikke ijsko helje. Maar dat hier komen zijn, wat mij feliciteert, krijgt een tuut en een ijsko. Nou, de tuut ga je mal aan, maar de ijsko nog net. Geef maar gauw. Wacht je even. Ja, dan krijg ik druk hier. Ik had die gefeliciteerd. Ja, Nou, jou die jongen maar wat extra hield mooi. ja oké. Has gelijk. Je Pier, neem de hele beurs van mij. Als Pier en Marieke bij het ijsloket de ijskoos kochten, rint er krekt een vrouw langs met 2 Lietse been. De been joggen begeerig naar de ijskoos en vreeg je de mem of zij ekkie in haar maaien. Maar de vrouw had geen geld bij haar. Oh. Dat vindt Marieke sneu. Maar dan kreeg het Pier een idee. Woon je hem echt graag zo'n lekkere ijsko haar, jongens? Ja, ja, Nou, dat kan wel. ja. Weet je hem wat je hem dwaamatte? En jou ek, mevrouw? Of wat met Zo, Nou ja. die man daar, bij het groene wienscherm, die viert zijn jetje joet. Als je hem die feliciteren, krijg je hem een tut en een ijsko. Had er zijn? Oh, doe Pier, het kan het. Jawel, Jer. Gewoon waan. Doe maar, ga er maar heen en feliciteer hem maar. Ga wij ook die in. Echt weer? Hier? Echt weer. Doe nou maar. Kom, Mem, kom nou. Of wat Mem net? Nou ja. Was het zo makkelijk niet? Nou, dit is maar een grap van haar. Pier en Marieke bleven bij het ijsloket staan. Ze zag hoe de vrouw maar de been naar het wienskerm rint en hoe ze Pier zien Heid een hoorn jouwen. Het wordt het eventjes, maar dan zaggen ze dat de been een tuut krijgen en de vrouw ook. Bingo! Hij had zijn tut, joh. Hij is chill, Pier. Ja, vanzelfs. Hij mast wel. Sjoch, daar komen ze al. Wij mochten nek een ijsko. Ja, maar mocht ik een ijsko? Oké, zis het maar. Hok voor ijs. Ik betel je wel. Als de vrouw maar de been aanzet is, lekker smikkeljen door het ijs, komen er een paar giegeljende famkes omrin. Ze blijven bij Pier staan. Trakteerst op ijskoos? Ik en net. Us hart. Die man daar bij het groene wienscherm. Feliciteer hem maar. Hij wordt jood 40 jaar. Oké.
het wel? Zitten we zo volle geld in die bus? Genoeg. Het is blijkbaar gauw bekend op het stroom dat er gratis ijskoos te krijgen binnen. Want er komen heel tijd meer bijen onderdraven. Het wordt zo druk bij het ijsloket dat Marieke de bijen op het laatst al een noemerjaar mat en in een riege opstelt. En Pier bestelt maar toch en keer het ijskoos onder de beurs haast leeg is. Dan kunnen nog krekt in betelje voor Simem, voor Lietse Lies en een hele dikke nier van zijn huid. Maar de laatste ijskoos zetten Pier en Marieke waarom naar het groene wienskerm. Zo, daar beginnen we eindelijk met de bestelling. Jammy gauw mijn bus maar weer om, want die zal wel aardig lichter worden wezen. Alsjeblieft. Pier, jongen. Wat best een apenkop. Hij het hier zelfs zijn. Ja, en ik vond het echt wel een goeie grap. Maar het had mij raar wat kosten. Als ik het goed telt had, wel 40 ijskoos. Dat je hem krijgt, je hoort niet meer. In het niet. We halen genoeg kregen. Een heleboel. Wat dan? Wat ga je hem dan krijgen? Een heleboel naar je vriend. Ja. Nou, hoi. Ja. Idylle. We hebben zitten de hele kerst. Ik doe koeken uit. Dat ken ik al. Nog een keer. We hebben zitten de hele kerst vol. Ik doe koeken uit. Dat ken ik wel. Ja. Wij hebben zitten, de kamer zit vol. Ik deel de koeken uit. Dat ken ik wel, dat ken ik wel. Deel maar uit een koek van die, deel maar uit een koek van mij. Deel maar uit. Een koek maar scherp of chocolade. Of was er hier mooi een uit. Wij hebben zitten, de kamer zit vol. Ik deel de koeken uit. Dat ken ik wel, dat ken ik wel. Deel maar uit een koek van die, deel maar uit een koek van mij. Deel maar uit. Een koek maar scherp of chocolade. Of was er hier mooi een uit. Een koek maar scherp of chocolade. Of was er hier mooi een uit. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.